Als we kijken naar onze maatschappij van vandaag, dan zien we dat op dit ogenblik 1 op 5 mensen reeds ouder zijn dan 65. Dat evolueert zelfs naar 1 op 4. Dat betekent ook dat er alsmaar meer mensen comorbiditeiten, dus verschillende problemen hebben en zorgbehoevend zijn. Voor u en mij is voeding een evidentie, maar voor ouderen is dat niet altijd een evidentie. Als je zorgbehoevend bent, als je bedlegerig bent of je kampt met dementie. Maar net als je die zorg nodig hebt en kwetsbaarder wordt, dan is het heel belangrijk om gezonde voeding en voldoende voedingsstoffen binnen te krijgen. Als je weet dat we elke dag ruim 80.000 monden te voeden hebben in onze woonzorgcentra, dan besef je dat het natuurlijk ook voor de keukens en voor de directies een uitdaging is om naast het feit dat we gezonde voeding willen geven, ook de juiste hoeveelheden te hebben. Kwaliteitsvolle en smakelijke maaltijden serveren in de zorgsector is een uitdaging. Om dit proces te optimaliseren en de zorg voor senioren te verbeteren, brengt ILVO voor enkele woonzorgcentra in kaart wat hun bewoners per maaltijd consumeren en wat ze laten liggen. Dit moet leiden tot een toepassing die systematisch signaleert wanneer een bewoner te weinig eet. We hebben gedurende de periode van 13 weken het ontbijt, middag- en avondmaal individueel opgevolgd voor 250 bewoners. We registreerden wat ze op hun bord kregen en wat er achterbleef na de maaltijd. Zo kennen we de ingenomen voedingsstoffen en kunnen we mogelijke tekorten signaleren. Zo kunnen zorgorganisaties in de toekomst heel gericht en preventief te werk gaan. De woonzorgcentra van Zorgband Leie en Schelde zijn zich alvast bewust van het belang van gezonde voeding voor hun bewoners. Daarom worden de maaltijden er dagelijks vers bereid. Goede voeding en goede maaltijdzorg is heel belangrijk in het woonzorgcentrum. Daarom hebben we ervoor gekozen om onze eigen warme keuken te houden. De maaltijden worden naar boven gebracht op de afdeling en in de leefruimte geserveerd, waar de bewoners die dat wensen gezellig samen kunnen eten. Ondervoeding bij ouderen heeft immers een grote impact op hun fysieke en hun mentale welzijn. ILVO ontwikkelde een prototype met een weegschaal en een camera. Het doel is een toestel en AI-toepassing op punt te stellen om ondervoeding geautomatiseerd op te sporen. Het computermodel maakt gebruik van artificiële intelligentie om snel en automatisch te bepalen welke voedselcomponent een persoon at. Nu starten we met het leren en trainen van een deep learning model. Het algoritme moet met een dataset van gelabelde beelden, namelijk het soort voedsel, leren herkennen op basis van kleur of textuur. De hoeveelheid voedsel kunnen we ook bepalen door 3D-beelden in plaats van met een weegschaal. De zorgsector is alvast enthousiast en ziet veel potentieel in deze technologie. Via deze tool hebben we geleerd dat meer dan 90% van wat de bewoners geserveerd kregen op het bord ook geconsumeerd worden. Bij een bewoner met ondervoeding kunnen we exact nagaan wat hij van de maaltijd opeet. Bij een te lage vlees-, vis- of zuivelconsumptie kunnen we zo gericht het eiwitgehalte gaan verhogen. Ook kunnen we na de metingen vaststellen of er bepaalde voedingsmiddelen minder goed gegeten worden om zo eventueel de bereidingswijze aan te passen. De meerwaarde van ILVO is dat ze een expertise op het vlak van voedselbereiding en nutritionele behoeften eigenlijk gaan combineren met nieuwe technologieën om zo service en advies op maat te bieden. De opstelling en de tool werd door ILVO ontwikkeld. Eerst voor de zorgsector, maar ook scholen, bedrijven en ziekenhuizen kunnen daar beroep op doen. Ze kunnen de consumptie in kaart brengen en voedselverliezen inperken. Het is een service die nu AgriFoodTef, de test- en experimenteerfaciliteit van ILVO, aanbiedt met Vlaamse en Europese ondersteuning.